Loki Koni Essie. Spelen tegen de tijd met vragen over de Surinaamse cultuur. Taal, grammatica, spelling, al dat soort dingen. Je krijgt vragen, husselwoorden, raadsels, cryptische omschrijvingen, rebussen. Het komt hier allemaal voorbij. Dus in plaats van je goes doen in one life arkinesmatori, kom hier naartoe en leer iets nieuws. Of challenge jezelf wanneer het gaat om de Surinaamse taal. Vanavond zijn we er weer. Wil je meespelen? Zorg ervoor dat je dus een mobiel of een tablet of je laptop of je computer kan gebruiken. Als je een smart tv hebt en je bent er handig mee, dan kan je daar ook op spelen. Op de website van Spanktor Academy wordt later de code en de link beschikbaar gesteld, zodat je alvast kan aanmelden. Ja, je kan je dan alvast aanmelden. Wil je meer alvast leren over de Surinaamse taal, dan kan je de lessen volgen op Spanktori Academy. Daar hebben we heel wat lessen voor je staan. Je kan ook een abonnement opnemen. Ja? Maar vanavond, dan zie ik je deze tijd. Ik hoop je gauw te zien.